Tweede Wereldoorlog. Een beetje beroemde verhaal is natuurlijk de Winter van Tokyo onder leiding van generaal Doolittle, die vanaf een vliegtuigschip ergens in het Pacific enige tientallen van deze ridders moet opstijgen. Terwijl de mannen die aan boord zaten met de meest fantastische kreet daarbij was. Operatie is idee om van dat kleine vliegtuig in het vliegtuig de Arabische vliegtuig in het vliegtuig te steken en daar weer een bombardement uit te voeren. Dit was een uitgebreid gegeven in deze vliegtuig in Nederland, vooral vanuit Engeland. Vandaag is gevlogen door Jan Marcel, hij is een professor in de KLM. Hij begon hier op Texel in 1973, begon hij met zweefvliegen hier op Texel en hij heeft 777's bij de KLM. Voltrek wordt voorbij. Want ja, we wisten niet wat ermee moest. Maar hier op dit moment wordt zo'n vliegtuigen, al dit soort vliegtuigen worden in de luchtvaart eigenlijk alleen maar dankzij gepastoreerde zuivering, luchtval, mensen van de Koninklijke Luchtmacht, de Koninklijke Lucht, dat geeft er eigenlijk die worden nog steeds onderhouden, die hebben ook in de tanks gezeten, zo er zijn er duizenden van. Ja, de motor uit elkaar halen, dat is een ongelooflijk in de werk. Als je dit op dit erbij wilt zien, dan ook nog als je speelt aan met een ongelooflijk mooie Nederlandse museum. De regels waar gesproken die mag worden zijn ook heel strikt. Wij moeten ervoor zorgen dat die constitutie goed wordt uitgevoerd. Toch is het goed dat we achterin opvangpunten voor, maar dat was niet zo ver. Dat was een ongelooflijk kwetsbaar.